Wat wil stoletter worden? Die vraag die stie centraal in Dokkum. Bij het beroepenfeest van Noordoost-Friesland on Stage koenen goed 850 leerlingen ontdekken hokkerberoep bij haar past. We hebben het dus beroepenfeest. Er komen in totaal 850 band van de school uit Buitenpost, Kolm en Dokkum. En die maken je kennis met bedrijven uit de regio. En er zijn zo'n 120 bedrijven dit jaar aan mij doggen. Omdat het alle jongens en famkes zijn die het met de handen verzinnen willen, dit ontdekken willen van hun toekomst. Je wordt de eerste stap naar hun toekomst. Ik ga zelf op het VMBO zetten. Ik vind het een hele belangrijke doelgroep. Het zijn handjes en voetjes van onze economie. Hoewel er meer dan 100 verschillende bedrijven op de beurs stienen, wisten gewoon leerling al gauw wat ze wonen. We hadden al heel snel onze keuze gemaakt, dus een uurtje is ook wel weer lang. We zijn bij de Jumbo En bij de Kwadrant. Als het goed is, hadden band die je vandaag rondrennen, al je 2 afspraken maken. Eén voor de maans en één voor de midjes. En dan gaan ze bij de bedrijven deel. We hebben in totaal plak van 40 band. Jaars ontvangen we er 20 en dat splitsen we op in de schoonheidssalon en in de kapsalon. En we lezen een beetje uit hoe is vak en hoe is dagelijks eruit zit. Vorig jaar had ik ook bij West. Toen weer er één famke die wel een dag met wethouder maar en verder naar dingen. En dat snap ik, want de beroepen die eerst zijn veel interessanter dan die van een bestuurder. En wat vond ze ervan, meelopen met de wethouder? Je gang toch van wat oors kiezen.